Welkom in Marta's Atelier, beste mensen. In deze video wil ik het eventjes hebben over boeken die ik koester en die mij geholpen hebben in het tekenproces. Dit hier is er eentje van. Dit is Drawing on the Right Side of the Brain. Er heeft nog een Nederlandstalige versie van bestaan. Helaas heb ik die niet te pakken gekregen, maar misschien ergens in een tweedehands boekenwinkel dat dit nog wel te verkrijgen is. De schrijfster van dit boek is Betty Edwards. En Betty Edwards, dat was een lerares tekenen. En ze zag dat in een klas of in haar klassen mensen waren die heel snel overweg konden met het tekenen en anderen die dat helemaal niet konden. En nochtans was het intellectueel niveau van deze klassen tamelijk gelijkmatig. Dus ze begon zich af te vragen, maar hoe komt het toch dat de ene mens zo snel leert tekenen en de andere niet? Ze ondernam dan een zoektocht naar het waarom van dit fenomeen. En dit heeft ze beschreven hier in het eerste hoofdstuk. Dus hoe ze tot de bevinding gekomen is dat er twee helften zijn in de hersenen, een linker en een rechter. En hoe het komt dat bepaalde mensen dus sneller leren tekenen. Ze kwam dus tot de conclusie dat in deze rechter hersenhelft de functie zit tot tekenen. Dat het zien wat nodig is om te tekenen voornamelijk recht zit. En je hebt dus mensen die linker hersenhelft dominant zijn en mensen die rechter hersenhelft dominant zijn. Wanneer je nu een persoon bent waarvan de linker hersenhelft dominant is, maar de functie om te tekenen zit voornamelijk recht, ja, dan heb je het wel eventjes moeilijk om te leren tekenen. Dus dit is haar bevinding geworden na echt wel een tamelijk grondig onderzoek. Na de uitleg hoe ze tot de bevinding gekomen is van de linker en de rechter hersenhelft, dan zijn er heel wat hoofdstukken waar ze oefeningen aanbiedt om over te schakelen van de linker naar de rechter hersenhelft. Dus kunstenaars, tekenaars, schilders, die doen dat normaal gezien automatisch. Dus misschien weten ze het dat dit gebeurt, misschien weten ze het niet. Maar als je tekent en schildert, dan schakel je over naar de rechter hersenhelft. En ik vind dat je dat wel ergens voelt. Je moet maar eens bezig zijn met tekenen, met schilderen. En de tijd gaat zo rap voorbij. Je bent volledig in je tekening, in je schildering. Dus dat soort gevoel, ja, als je dat hebt, dan mag je wel zeker zijn dat je rechter hersenhelft op dat moment dominant is. Dus dit zijn hier allemaal oefeningen. Dus je ziet, ik heb hier heel veel in gestudeerd in dit boek. Dus het gezicht-vaas, de gezicht-vaas tekening. Dus hier heb ik zelf opgeschreven, om iets te tekenen moet je gewoon veranderen van modus, de visuele modus. Dan geeft zij hier ook het verschil wat de linkermodus en de rechtermodus doet. Dus ze geeft echt wel heel veel informatie ook omtrent dit gegeven. Dus omgekeerd tekenen. Ja. Dan geeft ze ook bijvoorbeeld een oefening van heel vlug te tekenen.
of heel traag, zoals een slak, omdat de linker hersenhelft dit niet graag doet. Dus wij hebben voor alles een symbool. We hebben dat geleerd toen we heel jong waren. Zelfs in het kleuterschooltje hadden wij een symbool voor een oog, voor een neus enzovoort. En om daar rond te geraken geeft zij ook bepaalde oefeningen. En bij dit boek is er dan ook nog een oefenboek uiteindelijk, een workbook. Dus dit zit er dan nog bij. Dit legt ze dan uit hoe je dit hier moet gebruiken. Ik heb er ondertussen bijgemaakt voor mezelf. Dus hier zitten opnieuw al die oefeningen in. Maar nog meer dan dat je in het boek vindt. Is wel heel erg interessant. En ze geeft ook hierin wat informatie rond de theorie, wat zij vond. Dus ik vind dit wel heel erg interessant. Een tweede boek wat ik wel zeer goed vind is dit hier, Tekenen voor oudere kinderen en tieners. En eveneens een creatieve methode voor volwassen beginners. Geschreven door ene Mona Brooks, is eveneens een Amerikaanse zoals Betty Edwards. En zij heeft ook verschillende boeken geschreven over het leren tekenen. Zij begint met uitleggen over hoe je dit boek nu kunt gebruiken, een beetje over het tekenen zelf. En dan beginnen natuurlijk de oefeningen. Geeft zij ook wel degelijke uitleg. En ze begint enigszins anders dan Betty Edwards, namelijk met het abstracte tekenen. Gewoon lijnen op papier zetten, bepaalde vlakken invullen enzovoort om tot tekenen te komen. Dus zonder verwachtingen van hoe het nu zou moeten zijn. En dan begint zij meer naar het realisme te gaan. Dus ook contour tekenen. Hier. Dus daar geeft zij ook enkele oefeningen op. Bijvoorbeeld, dan heeft ze ook hoe lang je moet oefenen of hoe lang je kunt oefenen. Dit project is hier 1 uur. Ze geeft ook welke tekenmaterialen je nodig hebt. En dan krijg je dit hier, en dit is wel gelijklopend met Betty Edwards natuurlijk, het omgekeerde tekenen. En hier heb ik bijgeschreven het wegvallen van symbolen bij het ondersteboven tekenen. Want we hebben nogal wat symbolen in ons hoofd zitten. En ja, dit hebben wij geleerd in de kleuterschool. Wat is nu een oog? Hoe ziet een oog eruit? Hoe ziet een neus eruit? En daarvoor kregen wij symbolen toegereikt. En dat belet ons nu om uiteindelijk zeer goed de werkelijkheid te zien. Dus die symbolen zitten bij volwassenen zeker in de weg om de realiteit juist te observeren. Dus hij geeft ook wel zeer veel informatie ondertussen. Bijvoorbeeld hier de 5 elementen van vorm. Wat heb je zoal tot je beschikking als je tekent? Wel, je hebt een punt, je hebt een cirkel,
Je hebt een lijn, een gebogen lijn, een hoek. Dus dit is zowat je arsenaal aan de verschillende vormen wat je nu kan gebruiken in je tekening. Enzovoort. Hier nog wat oefeningen wat je kunt doen enzovoort. Is wel heel interessant om eens door te nemen en zeker om de oefeningen te maken wat zij hier aangeeft. Voor mensen die interesse hebben in modeltekenen is dit wel een interessant boek van ene Kim Nicolaides, was ook een leraar. Hij is gestorven in 1938. Zijn leerlingen of zijn studenten hebben dit boek verder uitgewerkt en hebben het dan laten publiceren. Dus het is gepubliceerd na zijn dood. En als je dan hier kijkt wat er allemaal in te vinden is, dan gaat het inderdaad allemaal over het tekenen of het leren tekenen van het model. Met contour tekenen, crosscontour tekenen, tekenen vanuit herinnering, actie tekenen enzovoort. Dus ze geven ook een beetje uitleg in het begin. En dan starten de oefeningen. En een eerste oefening is bijvoorbeeld het contour tekenen. Heeft ook wat uitleg, welk materiaal je nodig hebt, hoe lang het duurt enzovoort. Dit is hier een tekening, een contourtekening van Matisse, wat ze ingebracht hebben in dit boek. Dus probeer jezelf ervan te overtuigen dat je de contour van het model aanraakt. Vind ik zeer interessant. Dus wat is contour tekenen? Welk verschil is er tussen dit hier en dit hier? Contour tekenen van de handen van studenten van Nicolaides enzovoort. Actietekeningen. Hoe doe je dat nu? Dus wat heb ik hier dan nog opgeschreven? Indien je niet traag genoeg kunt tekenen, probeer met je linkerhand te tekenen. Dit zal je tekenen vertragen. Er staan ook verschillende tekeningen in van meesters. Dit zijn hier studies van Tintoretto. En dan kun je eventueel gaan zien op het internet als bepaalde tekeningen je fel interesseren naar deze mensen. En waarschijnlijk ga je daar heel wat meer over vinden. Dit hier is er eentje van Rembrandt van Rijn. Dus hoe je een gewicht in je tekening brengt. Gewicht is energie. De zijkant van het potlood gebruiken. Dus hij geeft echt wel goed aan hoe je nu iets moet beginnen tekenen. Dit is hier bijvoorbeeld leren tekenen van binnenuit. Dus niet met de contour. Dus het tegenovergestelde van contour tekenen. Dus je begint te tekenen van binnenuit naar de randen toe. Is een heel interessante oefening. Enzovoort. Dus hier ook opnieuw een andere manier van opzet van je model. Dus voor wie het wenst en voor de diehards onder jullie is dit wel een zeer interessant boek. Een laatste boek is dit hier, The Artist's Way. Julia Cameron heeft dit geschreven. Vind je eigen inspiratie. Dit is geen tekenboek. Dit is een boek over creativiteit.
hoe wij dikwijls onszelf blokkeren en hoe we onszelf kunnen deblokkeren. Dus bijvoorbeeld hier week 3, een gevoel van macht terugvinden. Deze week zul je misschien te maken krijgen met onverwachte uitbarstingen van energie, felle pieken van boosheid, blijdschap en verdriet. Dus er zijn 12 weken in dit boek wat je kan volgen om terug je creativiteit te vinden, om je terug te deblokkeren. Bijvoorbeeld in deze laatste week leren we het inherent mysterieuze spirituele hart van creativiteit herkennen. We richten ons op het feit dat creativiteit, ontvankelijkheid en diep vertrouwen vergt, vermogens die we in de loop van deze cursus hebben ontwikkeld. We stellen onze creatieve doelen en nemen in het bijzonder de sabotage die zich op het laatste moment kan voordoen onder de loep. Dus het zijn 12 weken wat je kan volgen met dit boek om dus je creativiteit opnieuw in volle bloei te laten komen. Vind ik wel heel interessant. Ik denk dat zij ondertussen wel een website zal hebben met nog wat meer informatie en nog wat meer oefeningen. Ik heb dit boek echter gekocht, ja, voor het internet überhaupt bestond, denk ik. Maar wat zegt zij hier op de laatste pagina? Ik geloof dat veel getalenteerde mensen hun creativiteit zijn kwijtgeraakt. Ze raakten geblokkeerd door een nare leraar, een afgunstige vriend, jaloerse ouder. Maar ongeacht je leeftijd, je levensloop, ongeacht de vraag of het beoefenen van je kunst, je werk, je liefhebberij of je droom is, het is nooit te laat, te egoïstisch of te dwaas om aan je creativiteit te werken. En met deze laatste woorden van Julia Cameron wil ik deze video afsluiten. Hopelijk vonden jullie dit interessant, beste mensen. En tot in een volgende video. Dag!